Natuurmonumenten slacht alarm hoe het deerrieden van een soort bisten op de diek troch het Vochtloerveen, op de grens van Friesland en Drenthe. De diek wordt troch een soort automobilisten broekt als sloeproute richting Veenhuizen. Kwartlien doekte er een filmpje op YouTube op waarin te zien is dat een tal zeldzame kraanvogels maar krekt door een auto ontsnappen konden. De auto's rieden te hut en houden geen rekken met oerstekkende bisten. Dit is eigenlijk al vanaf het begin nou al geweest. Alleen wat we nu zien is dat het heel erg toeneemt. Het aantal auto's, het aantal verkeer. En een voorbeeld daarvan is nou dus dat die kraanvogels de roerstek en zo'n auto die daar eigenlijk helemaal geen eeg voor had, dat die dan bijna die vogels onriet. En dat is voor u zo weer even een soort van wake-up call van verdorie. Hier moet al wat gebeuren. Veenstra wil graag maar de belutsen gemeente zien peteren om maatregels om de diek verkeersluw te maken. Maar dat is nog net zo makkelijk. Dat kan ik net zeggen, dat moet is met de gemeente. Ik zit zelf te denken om ervoor te zwaaien op de een of andere manier dat die auto's die het beroeken als trokgang, dus net om het natuurgebied te bezieken, maar om het ene plek naar het oorpak te komen, om die mensen proberen minder door deze diek rijden te laten. En gewoon de vater wordt uit te halen op de een of andere manier. En hoe dat moet, dat moeten we samen doen met de gemeente.